Na de crisis is er heel hard nagedacht wat er moet gebeuren. Alsof we het wiel opnieuw moeten uitvinden. Maar het gekke is dat er al jarenlang heel veel economen hele zinnige dingen hebben gezegd over hoe een crisis ontstaat, over hoe je hem kunt voorkomen en over wat je moet doen om er uit te komen en uit te blijven. Nou, over dat soort economen heb ik een boek geschreven. 10 vergeten lessen over de economie. Nou, het idee is eigenlijk ontstaan naar aanleiding van de cover van The Economist uit juli 2009. Met een groot smeltend economieleerboek erop en daaronder vette letters dat het economieonderwijs gaat veranderen en dat dat komt door de crisis. Dus ik als economiedocent heb vol verwachting gewacht op dat nieuwe economieonderwijs, de nieuwe leerboeken, en die kwamen niet. Dus eigenlijk uit frustratie en boosheid heb ik toen besloten samen met de decaan hier van het ISS om zelf dat boek maar te gaan schrijven. Nou, dat heb ik gedaan, Economics After the Crisis, voor eerstejaars studenten economie en andere sociale wetenschappen. Maar daarin kun je natuurlijk niet al die lessen van die economen kwijt. Dus een spin-off project werd dan dit boek in het Nederlands voor een breed publiek. Voor studenten, voor academische economen, maar zeker ook voor beleidseconomen en politici. Want ik vind het belangrijk dat men weer de lessen leert die eigenlijk allang geleerd hadden kunnen worden. En die nog heel nuttig zijn vandaag de dag. Kun je een voorbeeld geven? Nou, een van mijn favoriete economen in het boek is Frank Knight. Die is in 1917 gepromoveerd op het onderscheid tussen risico en onzekerheid. Nou, en als we zijn les niet vergeten waren, dan waren we niet in deze crisis terechtgekomen. Heeft het boek, of wat je wil, gevolgen voor het economieonderwijs in Nederland? Wat zou er kunnen veranderen? Wat zou er moeten veranderen? Nou, ik denk dat het economieonderwijs veel meer ruimte moet scheppen voor geschiedenis van het economisch denken. De ideeën van economen in het verleden, maar ook debatten daartussen. Wat vinden we goed aan Keynes en leerzaam en wat niet? Waarin heeft hij zich vergist? Waarin is hij later weerlegd? En hetzelfde met Minsky of met Joan Robinson of met Frank Knight. Adam Smith, ik denk dat er veel meer debat moet komen over de grote namen in de economische wetenschap. Dat we het niet moeten vergeten. En dat we daarmee ook veel meer moeten beseffen dat economie een sociale wetenschap is. Want hoe verder je teruggaat in de tijd, hoe meer economen we tegenkomen die economie beschouwden als een gedragswetenschap, als een sociale wetenschap, als zelfs onderdeel van de politieke wetenschappen. Of zoals Keynes zelf heeft verwoord, economics is a moral science. Hoe komt het dat er zoveel vergeten economen zijn? Ja, ik denk dat economen langzaam maar zeker vergeten zijn. Ja, omdat het in de economie altijd gaat om de nieuwste ontwikkelingen, met name ook theoretisch en methodologisch, meer kwantitatief uitwerken van nieuwe modellen, snellere computers, waardoor we nog meer dingen konden berekenen. Dus ach ja, waarom zou je die oude stoffige boeken nog eens lezen? Dat speelt denk ik wel mee. Wat ook meespeelt is dat er vroeger helemaal niet zo'n theoretische strijd was. Er waren verschillende denkbeelden die naast elkaar bestonden. Dus er was de voorganger van wat we de neoclassieke theorie noemen, waarin markten centraal staan. Maar daarnaast was er ook de institutionele theorie van Thorstein Veblen bijvoorbeeld. Het Keynesiaanse gedachtegoed, later opgevolgd door Joan Robinson. Dat stond meer naast elkaar. En nu hebben we meer één dominante theorie. Waardoor er dan ook minder aandacht en interesse is voor die andere economen. En dat is jammer, want als je ze terugleest, als je zelf gewoon de originele werken gaat lezen, ja, dan kom je nog tot verrassende ontdekkingen. Dan blijken de denkbeelden toch nog wel weer anders te zijn dan zoals ze nu op een heel reductionistische manier tot ons komen, tot studenten in het economieonderwijs of tot economen in algemene discussies.